Javier. Análisis y opinión, entrevista, para informar en tu tópico, entrevista, objetividad, danos misión y nos entrevista, política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Ok, feliz noite, goedenavond. Great de saco, bota junto conosco. Promekos konos te bijhasi. Het allereerste wat we gaan doen, wij gaan deze link delen. Oké? Dus geef me een paar seconden, geef Queenie, geef Tiffany een paar seconden. Nos te van share het programma aqui. Dan tengo nos técnico tamanda link panos. En dan ik bisa tu rende conos ta live. Kwebo telefoon botambe, like e página, mandele puhende, share riba po pantalla panos, yuda nos llega den cas di e hende nang, kutin escucha e programa ki awe noche. Of awe tardi, sita na corso of outro parte do mundo, bota. Ok. Tiffany, makabi man de link pabo, Queenie tambetine. Yes, thank you. Share. Laga tu rende saco no stay, no sta on. Yes. Let's go. Ok. Bom, Xanan, como está? Feliz noite aqui na Holanda, feliz tarde na Corsou, Bonaire, Aruba, Sint Maarten. Die é parte do mundo que você está escutando nós. Long time no see, long time no speak. Pero nós está on. Ribe plataforma, entrevista com Misa, que cara não te desconheci para você, não? Pois não é mesmo, ama mesmo, são mais tanto mês. Pero nós temos bom tempo, vida atrata nós nice. Dus nós está still going strong, ok? A noite nós vamos conversar mais duas meses. Nós temos dois invitados. Me dou a gana introduzir na mesa. Você não conhece a minha cara? Sete Kraus Wespel. Já não há um cambio. O nome é que também é gosto. Mama de 4 anos. 2 biológicos. 2 regalos que o papai Deus do nome. Casar. 47 anos. Anto, tu rende conhecer-me como nagelstyliste, tu rende conhecer-me para outra funciona como isso tem. Então, agora aqui, nós estamos full-time trader. Onde como me tem, me doria a pegar? Mas não sabe? Um pouco não te desconheci. Pero meu nome não é Doria, meu nome é Queenette Abad. Me tem 24 anos. A minha mama de 12 anos. Anto... Sim, me também assim me escolho de go all or nothing paco trading crypto anto me tahopo sang enjoy mas show mesmo so é coisa que tá big, bueno tem hanya coisa que often. Dus enjoy a show anto me espero você ensinar hopi mesmo e lo que nós também papia. Ok, great. Laat me introduzir. Mi mentor, nos mentor, mita que nós assim ja conhece estima maar tanto mes. Ze is echt een speciaal iemand voor ons geworden. We hebben een heel mooie vriendschap opgebouwd. En ik laat Tiffany zichzelf voorstellen. Mensen, Tiffany kan papiamento praten en begrijpen, dus neem ons niet kwalijk. Wij proberen het programma vanavond een beetje in het Nederlandse taal en een beetje in de papiamento te combineren. Bosansa style arroz brua, zodat iedereen de juiste informatie meenemen. Geloof me, je krijgt wat je nodig hebt. En als je het niet had kunnen verstaan, stel je vraag. Wij kunnen het gelijk beantwoorden. Tiff? Oké, ik zal me even voorstellen. Nederlands gaat bij mij iets gemakkelijker dan papiaments. Sorry daarvoor. Ja. Maar ik ben Tiffany. Ik ben 37 jaar. Ik ben moeder van 4 kinderen. De oudste is bijna 19.
En dan heb ik van 17, 11 en 10. Ik ben 2 jaar begonnen met deze business. Ja, hiervoor deed ik eigenlijk heel iets anders. Ik ben kapster van beroep. En toen ben ik gewoon ingerold in het traden. En dat is me zo goed gegaan, dat had ik niet verwacht. Maar ik heb wel heel snel succes opgebouwd. Dus ja, ik ben echt excited. Ik heb echt super veel zin in. Dus dit is in ieder geval wie ik ben. Me too. Oké, great. Tiff, Ja. ik ga gelijk met jou verder, want sorry, mensen, Tiffany heeft een heel bijzonder verhaal. Ja. Hoe zij eigenlijk mee is begonnen. En het is een verhaal dat elke keer wanneer ik deze verhaal opnieuw hoor, word ik ermee bemoedigd. Met een boost. Zoals Tiffany's historie, de Asina Bonita. Ete je nabuku, courage, pastigi. Ja. Orakubo escucha, wat ze allemaal had mee moeten maken om hier, vanavond, hier te zitten. Hey. Ja. Dus Ja. Tiff, Respect. vertel, hoe ben je hiermee gestart? Vertel ons een beetje van die mooie verhaal dat jij hebt. Ja, ik denk dat ik zeg maar, nou, voor de mensen die mij natuurlijk nog niet kennen, ik ben 16 jaar getrouwd geweest. Ik heb toen besloten om voor mezelf te gaan, dus te gaan scheiden. Ik ben moeder van 4, maar ik heb ook een hele erge auto-ongeluk gehad. Waardoor mijn leven eigenlijk gewoon even op zijn kop ging, zeg maar, weet je wel. Ik moest ook revalideren en dat soort dingen. En ik merkte gewoon dat dit is het niet. Dit is niet, zeg maar, hoe ik het leven voor het ogen had op die leeftijd. En ik dacht, het moet gewoon anders. Ik wist toen nog niet precies wat ik wilde gaan doen. Maar ik had een WIA-uitkering. En met die WIA-uitkering heb je €1100. Nou, ik denk dat iedereen wel weet, met 4 kinderen €1100 ga je gewoon heel moeilijk rondkomen. Dus ik had best Met 4 kinderen? Ja, dat is echt gewoon insane. En ik had ook best wel gauw heel snel schulden opgebouwd voor mezelf. Dus op een gegeven moment, ik moest wel gaan werken. En ik dacht in mijn hoofd dat als ik zeg maar in een nachtdienst ga werken, dat ik dan overdag tijd heb voor de kinderen, om voor de kinderen te zorgen, zodat ik geen BSO of voorschoolse opvang moet gaan betalen. Dus dat is best wel duur tegenwoordig. Dus ik dacht van, dan ga ik in een casino werken. En dan waren de diensten echt gewoon insane. Het waren gewoon 11 uur diensten met 15 minuten pauze. Maar in praktijk, nee, in theorie klonk het zeg maar heel goed. Maar in praktijk was het toch heel iets anders dan ik voorstelde. Dus ik kwam ook echt wel mezelf tegen. In de zin van dat ik soms werkte, ik ook gewoon 4 nachten achter elkaar. Dat is 44 uur. En in die 44 uur heb ik een uur pauze gehad. Dat is gewoon mislopend. Sta je heel het op je benen. En de diensten waren vanaf 5 uur tot 4 uur sluiten het casino. En dan kreeg je 5 uur kreeg je niet uitbetaald. Pas om 6 uur werd je uitbetaald. Dus de eerste uur was ook een soort van gratis overdrachten en zo. En op een gegeven moment, ik dacht echt bij mezelf van nee, dit kan het niet zijn. Ik heb ook heel erg gestruggeld met het feit van ik ben niet hoog geschoold, niet hoog opgeleerd. Vroeger was altijd mij verteld, als je een hoge opleiding volgt, dan weet je, dan krijg je beter betaalde banen. Dat soort dingen. Ik liep daar, ik ben niet zo goed in leren, om heel eerlijk te zijn. En ik liep daar een beetje tegenaan van, oké, maar ik heb nu 4 kinderen, maar hoe kan ik ervoor zorgen dat ik wel gewoon normaal kan rondkomen en dat ik een beetje normaal de basis eigenlijk kan doen. Dus gewoon normaal boodschappen halen, normaal tanken en niet iedere keer mijn dubbeltje omdraaien. Ja. Dus ik was gewoon op en ik kwam gewoon mijn mentor tegen, Melody. En ik vroeg me eigenlijk af of het wel geschikt is voor iemand die moeder van 4 en mijn levensstijl, zeg maar. Want heel vaak op TikTok zie je hele jonge dames die het allemaal hebben gemaakt. Ik was wat ouder. Dus ik dacht bij mezelf van, ik ga gewoon zo'n call in. En ik ga gewoon transparant zijn over mijn situatie. En hoe transparanter ik ben, des te meer ik dacht dat je eerlijk antwoord krijgt. En de antwoord wat ik kreeg was echt gewoon goed. Ik zeg wel heel eerlijk, ik had het geld niet om het pakket aan te schaffen. Ik zeg heel eerlijk. Dus ik heb gewoon de water, gas, elektra niet betaald. Is geen aanrader trouwens. Maar ik dacht echt bij mezelf van,
ja, ik weet gewoon dat ik heel moeilijk kan sparen met 4 kinderen. Dan gaat altijd een auto kapot, dan gaat een wasmachine kapot. Dus ik dacht van, weet je, ik doe het gewoon zo. En ik stop er gewoon maar alles in. Ik denk als ik 2 uurtjes, werd mij verteld, als ik er 2 uurtjes per dag mee bezig ben, dan zou ik eruit moeten gaan halen. En ik denk ook gewoon, als je zo rock bottom bent, ik denk dat ik zo relaxed was, dat rocken dan lower dan dat kan gewoon niet. Je had gewoon een blind fate, meisje. Ja. Ik was zo desperate om iets te doen, om een side hustle te doen, weet je wel, om gewoon een beetje rond te komen. En in mijn hoofd was zeg maar een extra 300 of 400 euro, was voor mij al gewoon goed. Want dan kan ik gewoon normaal boodschappen halen, dat soort dingen. En ik was daar 2 uur mee bezig. En op een gegeven moment, mijn eerste 100 euro die ik had gemaakt, in misschien 20 minuutjes, dat was voor mij freaking amazing. Want ik werkte voor 114 euro per dag, zeg maar dan, hè, bij de casino. En dan ben ik 11 uurtjes weg van huis. En nu had ik 100 euro gemaakt, gewoon in 20 minuten tijd. Gewoon je laptop openmaken, kijken naar de markt, kijken of het uitkomt. En dat voor mij was echt een switch. Dat ik echt zeg maar zag van, oké, het kan zeker anders. In plaats dat ik mijn tijd opoffer zeg maar, om te gaan werken, mijn precious time, weet je, want ik zie mijn kinderen eigenlijk bijna nooit, om het even zo te zeggen. Ja. En dat ik dan op deze manier een side hustle kan hebben zonder iets op te geven, dat was voor mij gewoon, dat ik dacht van ja. Amazing. Ik merkte gewoon, ik weet dat heel veel mensen in Nederland die moeder zijn of student zijn, die gewoon niet rond kunnen komen of heel veel dingen niet kunnen doen, omdat de inflatie gewoon heel hoog is. En dat iedereen snakt naar iets, maar ze weten gewoon niet hoe ze moeten beginnen of wat houdt het in wat we precies doen. En toen dacht ik van ja, ik wil gewoon mensen helpen om te laten zien van, je hoeft niet goed te zijn in wiskunde om dit te kunnen doen. Je hoeft niet veel geld te kunnen hebben om te kunnen investeren. Het enige wat jij moet weten is hoe werkt zo'n skill en hoe kan je die skill toepassen in jouw dagelijks leven om zo voor jezelf langzaam een financiële vrijheid op te bouwen voor jezelf. Maar dus weet je wat het mooiste is? Sorry dat ik even inha. Het mooiste van is dat platform geeft je alles wat je nodig hebt. Ja, klopt. Ja. En de meeste mensen schrikken eerst van ik ben niet bekend in deze wereld. Minosaki, ik kost kita Chinees pami. Anto, nanotadal is dat. Nee. Pero el platform está donando turcos, dus no está papiando no solamente di skill di trading conta sinha trade, pero sino compa manejar bo sen tambe, compa bo cambia bo mindset about money, compa bo por sali fori bo debe nan compa bo sinha ga sinha turcos que trata di mercado financiero of bo salud financiero, bota watu sinha tem business aqui como persona y como een business. Ja, klopt. Ja, mijn mindset is echt geshift inderdaad in 2 jaar tijd. En ik denk ook dat het platform, het is een stukje wat je eigenlijk mist op school, vind ik heel erg. Want je leert, natuurlijk leer je een skill, maar je leert ook gewoon wat houdt geld echt in. De mindset achter geld. Hè? Want kijk, wij zijn gewend om ons tijd op te offeren voor een bepaalde bedrag, weet je wel. Maar jouw tijd is zo kostbaar, dat zou eigenlijk niet moeten, zeg maar. Of je zou veel meer moeten betaald worden voor wat je eigenlijk levert. Vooral als je heel goed bent in jouw werk en je love your job. En ik merk gewoon bij dit, dat je dan, de knowledge wat je hierbij krijgt is zo insane, dat je gewoon shift met heel jouw mindset. En ik moet zeggen, doordat jouw mindset shift, iedereen om jou heen shift automatisch mee. Want jij brengt die verandering bij jouzelf. En ik ben echt van mening dat als het verandering vanaf jou begint, people around you shift as well. Ja, ik vind dat gewoon zo powerful. Dat is gewoon insane. Ja, Queenie, ik hoor je net lachen. Pero, Tiffany explica ahora over haar leeftijd. Ze zei van, ik ben 37 en ik moest allemaal opnieuw gaan leren. Maar jij bent van het jongere generatie. Ja. Mensen luisteren, ons not een papi die edad, oké? Maar ons kennen de
Nada, age is but a number. Age is but a number, sis. Echt. En toen abo zei. Pero Yes. kun je niet abo si nos wake como abo como un hoping 24 años. Kiko abo lo conseja e hobena of kiko abo lo duna e hobena over die negotiatie. Dus wat zou jij hun kunnen aanraden omtrent deze business? Ok. Nagame começar com o problema para mim, porque me quer essa que tá guardo mira outro hobby viaja. Me tá querer hobby gente não dúvida para o business, porque o hobby não tá interessado. Nota que não tá querer que o business não tá trabalhando sem, porque se não lo não tá bata interessado, não medo tá bem mais com não mindset de sem. Dus hobby não tem medo de sacar esse vooral se botar estudante ou se botar persona young que tá trabalhando, botin you of que tá com a situação porta a den, vooral se botar viva na Holanda também. Hobby aqui não tem medo de sacar sem. Então, vooral para investir em nang mes, paso o sistema, a cultura, tá assim, abocina tanto que não, é que sem como sobra aqui, tá para se carta blau bing aqui do simang, é que sem como sobra aqui, tá para APK, something like that. Você com nunca para bom mês. Então, o business aqui tá vai sinhar, confrontar bom mês, hobby, para por quis para bom mês. Paso al final dusita ku bota baita tem controle de bomês sem. Bota baita tem controle de, ok, agora aqui me que tra 5 shen, of me que tra 3 shen, of me que tra 1005 shen, dengue 20 minutos na aqui. Bota quis, anto, que nota hype, esse me que para hobby ende yon comprende, nota coisa de, no ban tra sen li aqui, anto, besa aqui, nossa biba foi che, it's a lifestyle. Mescos que se pode decidir que tá cantante boque bira, pono po gewoon rap of canta pa 2-3 simang anto boque saco pa bira milionario artista bota anto. Ja. Het gaat Mescos que bota bij gym, bota bij bouw op muscles dan, dus het is gewoon een lifestyle. Je moet het gewoon, je moet je tijd in investeren. Mensen een beetje voor degenen die ons volgen in het Nederlandse taal. Ik probeer het heel kort uit te leggen. Wat Queenie heeft net uitgelegd is, meeste jongeren die zijn een beetje bang om geld in hunzelf te investeren. Maar het is gewoon een lifestyle. Je leert een skill, zeg maar. En je moet het elke dag weer tijd in investeren. En dan ga je jouw financiële spieren ga je dan opbouwen. Ja. Quando eu começo a squat. Quando eu começo a squat. Sis. Leg day. This is your leg day right here. Dus maar Tiff, heb jij ook ervaard dat jij, zeg maar, mee had gemaakt dat we worden opgevoed om te sparen. Je best doen op school, tenminste in mijn tijd. Doe je best op school, zodat je een diploma kan behalen om een goede werk te kunnen doen. Om een goede werknemer te worden, zeg maar. Ja, ik heb daar echt heel lang mee gestrukkeld, hè? Weet je dat? Ik dacht altijd, kijk, ik voelde me altijd als leerling een beetje bijzonder apart. Omdat ik nooit mee kon gaan in wat er verwacht wordt van jou. Ja. En ik struggelde daar heel erg mee, dat ik altijd zoiets had van, ja, ik kan niet zo goed leren, dus ik ben zeg maar niet zo slim of ik ben dom, om heel even cruw zo te zeggen, weet je wel. Ik val niet in een normale norm. Ik wist altijd wel dat ik anders was dan, weet je, ik hou wel van werken, alleen ik word zo depressief als ik mijn salaris binnenkrijg. Ik vind het fijn om salaris binnen te krijgen, maar de half uur bij vaste last is in één keer naar 100, 200 euro wat ik over heb en wat ik dan moet schrijven. Dus ik wist altijd van mezelf dat ik ondernemend zou zijn, alleen ik heb heel veel dingen wel uitgeprobeerd. Ik heb ook een kapsalon gehad. Maar het lijkt net of, zeg maar, het je bijna niet gegund wordt om geld te verdienen en daarvan te kunnen leven. Normale, rijke, weet je wel, boven de gemiddelde mensen kunnen leven van hun geld. Dat is wat ik eigenlijk een beetje voelde. En ja, nu, als ik nu terugkijk naar mijn jeugd, dan denk ik echt van, Tiff, waar heb ik me zorgen om gemaakt? Maar dat is eigenlijk het wetenschap wat je niet weet dat dit bestaat. Ja, precies. En dan, als je dat niet weet, als jij weet dat jij, zeg maar, ik noem het maar dan bijzonder bent, en je weet gewoon, you don't fit into that, maar
je weet dat er iets anders is, maar je weet niet wat of hoe je moet gaan zoeken. Nou ja, ik weet niet hoor. Ik heb dat echt wel zwaar ervaren. Met het feit dat ik niet hoog geschoold ben. Weet je wel? Ja. Ik voelde het niet erg in de zin van dat ik het zou willen. Ik wist alleen maar niet hoe ik er dan mee anders om zou moeten gaan. Ja. Dus dat Queenie, ook... jij was een topstudent. Maar wat zou jij verschillend doen met jouw kinderen? Zou jij hun anders opvoeden omtrent het manier van denken over geld? Sowieso. 100% in so many ways. Pero mi kera comentario bon kosko tef a menciona 2 keer. Eta e kuhende no sa di verdad Kiko senta con ela originate, con ela guardusa antes, con ela binda cambia den tempo. Opiene no sa eko yanto mi por cosa un memoria di tempo que mi taba viva na Corsol. Sowieso, opi mas young que mi ta ahora aqui. Anto mi taba tende gente grande não visa. No, aqui no euro vira caro. Oba dólar subi. Anto mi no por compreender que boque men con gente na kita hanya sa com euro a cambia, com euro tá assim cambia, até na momento de 2020, como a adrenta trading, então a beginning part tá com nanta sinha, do Kiko essência, então de com eta cambia e com eta cambia, então no momento que você sinha compreender sem, mas que você começa a compreender rekenen 1 + 1, 1 + 7, dat maakt het al heel wat makkelijker para por si. Agora que a mim também por sinha me hey, 1 + 1 is 2. Ja. Comprende? Anto, meting hopi knowledge paku sen agora que los for the trading and crypto, meting hopi knowledge paku kiko sen tabay asi den futuro, fora de futuro ku mi yunan tabay lanta denje, dus mi por preparar nan tambe riba e parti riba, okay, by the time ko aboting 20-25 eind, toen het in geval dat kaartje die crypto. Ik ga je crypto kaart nu regelen, bijvoorbeeld. Ja. Dus we porten hopi mas avançado in mundo design, dingen business aqui vooral. Basta, se me por duna mi parte, mita de mesma idade, mita mais grande que você antur dos, richting para 50, anto hopi gente ta pensa que e gente nan di nos e da di mi e da mi generação of mais grande, é coisa que tu coisa difícil, Shonan. Tudo lo qual que ta desconheci tá difícil, mas ele traz vídeo, tudo lo qual que ta que man ta é vontade, bom se tá velen para invertir e tempo para educar bom mês. Então, não significa que bawak, paso a educação também na forma de vídeo não muito largo. Pero se você põe bom mês, que hey, mawak e vídeo aqui me não compreende outra coisa. Pero conduz tá como por replay 10 bia, 20 bia, 20. Me pawak e vídeo não assina tanto bia. Te ora que você compreende. Então, het wordt assina makkelijk uitgelegd. Que tá impossible como não te compreender. Ja, en wat ik ook daar wil toevoegen, wat ik ook heel erg merk aan mensen, is dat wij zijn bereid, ik weet niet of je ooit is opgevallen, hè? Weet je dat je een opleiding 4 jaar moet doen op Pawaion Bampin? Dat je zegt dat je geslaagd bent. En dan die garantie is niet eens dat jij achteraf geslaagd bent via de norm, wat men vindt, wat je in die 4 jaar hebt gepresteerd. Dat je getoetst wordt op momenten. En ik zeg je dat school slecht is, hè. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is van deze skill, wat wij zeg maar aanbieden om mensen te helpen met een side hustle, heb je maar 2 uurtjes per dag nodig, maar niet 4 jaar de tijd om dit te kunnen leren. Hoe lang? Dit is gewoon wat ik fantastisch vind, omdat ik moeder ben van 4. En ik moet natuurlijk fulltime, hiervoor werkte ik fulltime om mijn vaste lasten te betalen. Is dat ik dit nog kon combineren voor de bij. Ja. En niet op te geven dan alleen mijn investering en 2 uurtjes per dag. Want heel veel mensen zeggen, ik heb geen tijd, want ik werk. Maar ik weet, iedereen op de wc zit op TikTok te scrollen. Hey sis, weet jij hoe ik jou tegen ben gekomen? Oké, dat bedoel ik. In een periode van mijn leven
Wacht, we hebben een comment. Het is een investering in je toekomst. Wanneer je ook een bedrijf begint, moet je ook erin investeren. Qua financiën en tijd. Ik weet zeker dat over 2 à 3 jaar kan ik samen met mijn kinderen genieten van deze investering. Sis, you understand the business. Ja. En dat is Shout ook out zo. to Yadira. Kijk, als jij een eigen kapsalon hebt, bijvoorbeeld, hè. Toen ik een kapsalon was begonnen, niemand had mij uitgelegd, ja, wat je moet doen. Er is geen begeleiding. Weet je, of je moet je eigen geld zien bij elkaar te rapen, of je moet een bank opschrijven hoe je een lening wil aanvragen, et cetera, om iets te kunnen starten. En als je start, weet jij nog steeds niet of je succesvol gaat zijn. I can tell you. Want het is echt een struggle om gewoon voor jezelf iets op te bouwen. Bijvoorbeeld in een kapsalon of wat voor bedrijf dan ook. En dit is ook een eigen business. En dit is ook je eigen verantwoordelijkheid. Hoeveel je erin steekt. If you treat it like a hobby, it's gonna pay you like a hobby. If you treat it like your job, it's gonna pay you like a job. You like a job. Dus ja. If you treat it like a $1 billion company, ja. You're gonna get a $1 billion company. Ja, as easy as that. Maar Xetti, ik heb een vraagje voor jou, hè? Want kijk, je zegt net zelf, je bent wat ouder dan ons, weet je wel. Maar wat heeft toch voor jou gezorgd dat jij dacht bij jezelf van, I'm gonna do this? Wat was jouw Weet je wat het is? Doen? Laat me eerst vertellen dat toen ik jou tegen ben gekomen, zat ik in een echte diepe put in mijn leven. Mensen, en iedereen know my business. Laat me maar sincero. Maar ik ben jou tegengekomen in die periode, maar ergens, dat ding, het deseo die crece, el deseo de salir voor die cosa que el deseo de estar independiente, el deseo de estar onafhankelijk, de tin libertad de locación, de tin libertad de tempo. Anto, a mí sempre avisa, ik ga met mijn 50ste met pensioen. Ja. Heb ik altijd gezegd. Com 50 anos, ik ben com pensioen. Sis, ora bom mirami, dia me tem 50 anos, ora bom mirami, girl! You're gonna enjoy life. Hey. Anto, ora mi taba scroll continuamente riba TikTok. Anto, shonang mita umama kaya gibisa mi yun, si ooit mo sa mirami kung account di TikTok taal mi mata. Als je me ooit met een TikTok account tegenkomt, heb ik tegen mijn kinderen gezegd, sla me dood. Mama gaat trauma. Want ik vind het zo irritant, zo belachelijk wat mensen doen op de TikTok. Maar mensen, no scoopie de naira. Op TikTok kwam ik mijn mentor tegen. En ik dacht van, maar wake umbia, wake dus ja. Maar we waren al bekend met deze wereld, met de financiële wereld. Want een paar jaar terug zaten we al in een groep. Dus en ergens is het blijven hangen. En continu heb ik en Queenie erover van, hey, ooit gaan we weer ermee starten. Dus de gesprekken aan konosting cada vez, anto, ora matende bo historia, mi pora relate con mi mes, van, hey, it's possible. Ja. Die e por hasie, dan kan ik het ook. Ja. Anto, Ja, ik moet zeggen, echt lachen, want jij zegt hier van, als ik TikTok zou maken, weet je wel, ik ben zelf ook zo, want ik weet alleen maar, ik had niet eens TikTok, laat me zo mee beginnen toen ik met dit begon. Ik had alleen maar Instagram. En je weet, ik kan alleen maar selfies maken en foto's maken van mijn kinderen. Ik wist niet hoe je video's aan elkaar moest maken. Ik weet, wat dat betreft zit ik tussen Seti in en zeg maar tussen Quinn in. Social media vond ik een hele, ik weet niet, ik ben er gewoon niet zo goed in. Maar wat mijn drijfsfeer is geweest, is omdat ik heb iets gevonden wat voor mij werkt, naar alle omstandigheden, single mommy, schulden, hier alles erop en eraan. Ja. En ik weet gewoon, ik moet mijzelf er overheen zetten om mijn verhaal te vertellen. Want ik weet dat mijn verhaal is niet zomaar een verhaal. Ik ben niet voor niks doorheen gegaan en ik ben niet voor niks heb ik dit gedaan. En ik dacht van, weet je, ik ga gewoon maar praten en ik zie wel.
Maar ik was er niet goed in hoor. Maar uiteindelijk ben ik inmiddels goed in geworden. Want ik dacht ook bij mezelf, ik heb letterlijk tegen mij, als ik ooit op TikTok, zoals me ooit op TikTok zie, Giovanni, alsjeblieft. Ik zei precies hetzelfde. Dus ik vind het echt grappig dat jij het ook zegt. Ja, ik had Goeie niet idee. Oh, Hey, nee. ook al ben ik jong, Ja. ooit heb ik dat ook een keer gezegd. Oh, Maar, oh ja, wisten jullie dat niet? Nee, Het was een nope. hele ding hoor. Zie, Ja. TikTok dat kon je moeten checken, kon je bailamento zo, kon je Ja. liedjes, cookie, Ja. maar met de tijd mee, mas hindi drenta TikTok, mas educatief. Ja. Mas minho, mas mi drenta TikTok in plaats van Google. Mas Ja. mi sinja erover. No Ja. contra me kwam bij edit nieuw video dan TikTok, want dat weet ik niet. Maar I know how to look for what I need to Ja. look for. Ja. Dus, mita mas handig kubos aan den Jessie, pero mita me paso pas aan fase nang. Ja. Yo, wat Aan echt TikTok yo. chain face. Ik weet jouw fase Queenie, nog. wat was jouw motivatie om hiermee te starten? Ik ben então, eu sei no papiamento. Fora chiquito, mita hopi fanatic com number. Mi stima number, mita kana busca number den turcos, mita kana busca number, kuting de mi number de telefoon. Mita isa ate number i kasi ta metin 33. I was a number girl. Anto, ora comecei a conhecer com trading em 2020, 2019 ongeveer. Mi agosto ik was asina tanto paso. Mi tawata pisa seminolo hanya trading, lo mi abay studie in een richting administratief, kutin te maken ku financiën. Ja. Het was gewoon algo kuta onbewust, denk mi mente ku mita interesado in je. Dus eta gewoon, pa ami eta instinctief, eta un instinct ku mita sinti mane, dit is mijn ding, meskos ku bailamento, tambe ta algo un hobby ku mita sinti mane, hey, eko kita algo pa mi gusta haciele. Anto, to be honest, más que con malcria e porta zona pa cierto ende nang, mi no po imagina mi traja 60 años más. Mi no po imagina mi balanta by trabajo pa 60 años largo más. Pa 18 años largo más, con mi yunang chiquito, con energía con mi noting, pa mi frustra. Snappen jullie? Anto, mita hanya ku edad nota matter dinge business aki paso boak. Mi mama su edad mes, si eno lo is pa e cambia su vida, pe por cinta trasti su laptop, move su dede nang ganon tiki placa, ainda elo tatin 20 ay mas pa bay. Traando pa un dono di trabajo, un manager ku portata nerviele la gebintas, tur rabia, camina, het hoeft niet, bo por biba duci, anto bo merece biba duci como un persona. Nothing limited lugar tem el mundo de financia, nothing limited money, tem sang pa tur hende. Si rond mundo di, si di agora ki kunang tur ke trade, tem sang pa tur hende. Nota esa ki si ang no paso esa ke gana hopi sang ami no por, nota sobra pa mi, anto e feeling e hopi hende tim. E feeling di medo, e feeling di pero kiko si ami no potra ni 500 euro. Ja. Weet je wat bij mij heel bijzonder was toen ik in deze business ben gestart? Het is eigenlijk wat banken doen. Ja. Dat wij thuis, Zelf. langs de strand, op vakantie, in de auto. In Dubai? Waar anders, waar treden wij allemaal? Vertel. Op de wc. Op de wc? Op ons bed? Ja, ik heb ook getraind toen ik ziek was. Want ik ben dus heel lang ziek geweest met die een beetje terugklap gehad van die auto-ongeluk. En normaal gesproken heb ik alles gezien op Prime, Netflix. Alles zien. Ja, want ik heb dan gewoon bedrust en dan ga je gewoon Netflixen, want je mag niet van je bed af vanwege medicatie, et cetera. Je hebt dan de hele dag wel geslapen. Nou, ik deed gewoon deze laptop, deed ik gewoon open en ik zit in een trade en ik kijk een beetje Netflix.
ik moet wel zeggen, als je ziek bent en je kan geld maken, is het a different level of making money. Ik ga wel eerlijk zeggen. Yep. Maar ja, ik moet wel zeggen, maar ik wil even nog terugkomen op jou, Quinn. Want ik wist helemaal niet dat jij van cijfers hield. Want ik hou helemaal niet van cijfers. Ik hou van cijfers op mijn bankrekening en op mijn crypto. Maar ik ben niet goed in procenten rekenen. Dat is eigenlijk totaal niet mijn ding. Maar ik vind het gewoon grappig dat we daar zo verschillend in zijn. Ja, maar toch je business kunnen doen. Ja, dat. Ja. Oké. Dat. Ik vind het bijzonder. Ik wist dat helemaal. Ik vind cijfers... Ja, nu vind ik cijfers leuk. Want het Ja, nu. Weet toch? Maar... Nee, ik ben altijd iemand geweest. Ora bobing mi kas, si bome ser die password die wifi ko ta turna cifra largo, mi mama ta bisa mi. Zij weet het altijd. Bisa wifi. Ik kan die hele ding van voor naar achter. Altijd. Zij was altijd zo. Die telefoon, Maar Tiff, BSN-nummers, alles weet ik uit mijn hoofd. Nee, alleen maar... Tiff, weet je wat grappig is? Jij zei net, je was niet van het cijfers en zo. Ik heb mijn oudste zoon, die houdt ook niet van rekenen. Nee. Het was een hele gedoe thuis, elke keer, wanneer hij huiswerk moest maken met het rekenen. En een keer heeft papa iets heel genius uitgevonden. Ja. Papa zei, hij houdt van geld. Dus wat doet papa? Ik heb 10 euro. Oh, zo. Als ik mama 5 euro geef, hoeveel heb ik over? 5 euro, papa. Dus dat was eigenlijk... Ja, ja. Ora que trata de 100. Oh, ja. Ora que trata de 100, bota assim a conta, bota assim a senha, je leert het gewoon. Ja. Nou, dan moet ik werken. Para misa que zijn naar cash. Pas als je me ambo no gusta number, dan gaat hij ze tellen. Na mang pa bosinyo, toch? Oké. Hey, para nós vamos back de nos business. Ja. Tiff, even in het kort. Yes. Wat houdt ons business in? Antes de vocês me doen Queenie a oportunidade para explicar em mesmo coisa, quartico na papiamento. Ja, dat Dus is iemand die nu samen met ons aan het kijken is en die wil meer info erover. Ja, oké, wat wij eigenlijk doen, wij leren eigenlijk, we hebben een platform en daar leren we eigenlijk investeren in forex, crypto en in stocks, dus zeg maar aandelen. En iedereen die bij ons start, heeft geen ervaring met traden of hoeft niet, net als Queenie, supergoed te zijn in rekenen. Dat maakt helemaal niet uit, het is heel erg beginnersvriendelijk. En je begint echt gewoon vanaf de start. Wat is een uptrend? Wat is een downtrend? Wat zijn candles? Wat is bodywick? Al die termen ga je leren. En als je de basics zeg maar weet, dan gaan we naar een beginnersstrategie. Wat voor iedereen, wat ik zelf voor mezelf ook heb gedaan, begin je daarmee. Maar voordat we dat gaan doen, we gaan eerst kopiëren en plakken. Dat houdt in dat je signalen op je telefoon krijgt. Die signalen geven heel duidelijk aan waar moet je investeren en in wat. En het heet copy-paste. In het Nederlands is het zeg maar kopiëren, plakken. Dus die signaal krijg je dan binnen op je telefoon. Er zitten cijfers achter. En die cijfers neem je over op je eigen account. Maar voordat jij met je eigen geld gaat starten, gaan we eerst starten met een demo-account. Een demo-account is eigenlijk nepgeld waar je op kan oefenen. Dat je echt het goed gevoel kan krijgen van oké, waar moet ik wat zetten? Wat is take profit? Wat is stop loss? Dat soort dingen. Naarmate jij je comfortabel voelt en denkt van hey Tiff, ik wil met echt geld starten. Dan kan je vanaf 50 euro kan je inleggen. En dan gaan we ook een compoundingplan maken. Om te kijken van, je hebt betaald voor die platform. Oké, hoeveel is je inleg? Hoeveel zou je elke dag moeten maken om die investeringen eruit te hebben? Naarmate je zeg maar, dat weet, degene bij wie je gaat starten, zeg maar. Die persoon is jouw mentor. Die begeleidt jou door de platform heen. Er zijn wel een aantal dingen wat we een beetje verwachten met de mensen waar we samen mee gaan werken. Want Setje had het al een keer uitgelegd. Dit is geen get rich quick, to be honest. Dit is wel een skill, wat net als autorijden. Als ik je autorijbewijs afneem, je kan overal autorijden. En deze skill is precies hetzelfde. En de andere ding is wat ik ook heel erg verwacht, want daar hebben we een hele mooie community voor. We hebben gewoon een normale community, we hebben ook een Caribbean community. Is als je zeg maar vragen hebt, dat je dus in de groep gewoon vragen kan stellen. Daarbij wil ik ook zeggen,
Er is nooit een vraag te veel, te dom, te stom of whatever. Daar zijn we voor. Er is altijd iemand die net een paar dagen eerder is begonnen dan jou, die jou kan helpen waar je mee op vastloopt. Hoe meer vragen je stelt, hoe succesvoller je gaat zijn. En we hebben zeg maar online meetingen als offline meetingen. De online meetingen zijn gewoon in Zoom calls. Dan hebben we het over traden, we hebben het over mindset. Want kijk, ik snap heel goed dat mensen denken van traden is moeilijk, traden is dit, is dat. Nee, traden is 80% mindset en 20% kennis wat je moet weten. I'm just gonna be honest. Ik heb net ook al gezegd, ik ben gewoon kapster. Ik maak gewoon mensen mooi. Geloof me, het is niet zo moeilijk, maar het vergt wel mindset. Oké? Heel vaak ook wel mindset is key to succes. Dat is met dit ook. En we hebben dus zeg maar, de online meetingen, maar ook in real life. En in real life hebben wij 3 mogelijkheden. En je mag jezelf kiezen, je mag naar allemaal komen, maar je mag zelf kiezen welke dagen bij je past. We hebben bijvoorbeeld dinsdag in de morgen van 10 tot 12. We hebben vrijdag in Utrecht, ook om 11 uur. Kan je ook komen. En we hebben zondag ook om 11 uur. En dan kom je gewoon met je laptop. Of als je vragen hebt. Of je loopt ergens tegenaan. Zodat we kunnen helpen. Door de week gaan we lekker samen trainen. Samen kan oefenen. En ja, dit is eigenlijk wat wij doen. En het is juist de bedoeling dat jij, of als je een uitkering hebt of je werkt, dat je dit toepast in jouw leven. Dus als je gaat vragen van oké, ik heb wel 2 uurtjes, maar bijvoorbeeld op dinsdag kan ik niet op 2 uurtjes. Of op donderdag kan je op 2 uurtjes, guys. Ik ben moeder van 4. Het is maar een idee dat jij weet hoeveel je gemiddeld mee bezig moet zijn. Als je op dinsdag ook 1 uurtje mee bezig bent, dat is helemaal prima. Het leren 2 uurtjes per dag is alleen maar om het te leren. Als jij weet hoe jij bijvoorbeeld de basisstrategie kan, of de gevorderde strategie, want dat hebben we natuurlijk ook, dan hoef jij niet 2 uurtjes per dag op jouw laptop te gaan. Dan hoef jij niet, dat is alleen maar puur om het te leren. Dus dit kan je heel makkelijk combineren met jouw werk. Dus als jij iemand bent die in de nacht werkt bijvoorbeeld, kan je leren op je werk, je kan leren thuis, je kan leren tijdens het koken. Ik deed heel vaak mijn laptop aan en ik deed dan mijn uien snijden met mijn koptelefoon en de kinderen op de achtergrond helemaal kabaal maken. En dan focus ik zeg maar zo. Maar het leren, het is niet, ja, het is gewoon heel, ik vind dat iedereen het eigenlijk gewoon moet leren. Ik vind dat iedereen, vooral in deze tijd, iedereen zou een hustle moeten hebben. Ja, en natuurlijk, if you love your job, I'm so happy for you. Maar ik weet gewoon, als jij zeg maar je werk leuk vindt en fijn vindt, je hebt gewoon heel weinig tijd om met jouw gezin tijd te spenderen. En je moet toch een manier zien te vinden om gemakkelijker geld te verdienen, om daar je vrijheid ervoor terug te krijgen. En dit is hoe ik mijn vrijheid, 2 jaar geleden ben ik hiermee gestart. Bij mijn verhaal is het na 5 maanden dat ik dan zeg maar ben gestopt. En heb ik dit opgebouwd, waardoor ik dus niet werk voor een werkgever. Ja, de platform doe ik straks even uitleggen, welke pakketten je kan kiezen. Maar, dat doen we even aan het einde. Precies. Dat doen we even aan het einde, zodat mensen kunnen, aan pak pen en papier, mensen als je wil opschrijven. En Queenie even in papiamento, in het kort, wat wij eigenlijk doen, om mensen uit te leggen wat deze business inhoudt. Yes. Oké. Obi goofy. Nós trabalhamos dus com plataforma que chama iGenius. Então, a plataforma aqui está sinhabu tudo que começa de começamento, desde beginner level até avançar /expert level, tudo que começa de forex, trading, trading of crypto investments en ook stocks. Maar neem maar mentionar no começamento também botar aí uma informação over die com pabo ga cultuur is en lobo bij trahi e eventualmente con lobo por ga bom mindset também para somane Tiffany abisa e qua kita 80% di bom mindset anto 20% di bom skill. Dus si botinha 20% di skill e anto bom mindset abisa ku ai no a mim gusta cifra min que hace qua que paso qua kita onbekend pa mi chines bona tabai logra nenhum caminho nem mais que botin e tática e analisação 100% bom
pocos não tá bem malo, passou mentalmente, bom, não tá querer den ecos que bota bezig, né? Então, tem começamento, mi mes, não tá bata querer ecoite, ora como a prova mi mes, que cada vez que me pensa assim, né? Cos não tá bem malo, então cada vez que me pensa, que, hey, me tinha aqui, like, I'm meant to make money with this, tur cos tá bem bom. Então, para o treino bom mês. Ora que, no momento que persona drenta con nos, decide drenta con nos, e promecos con nos lo vai signale, daqui que tá copy-paste, essa aqui tá alert nang tá yamele, qual tá gewoon señal nang ku experto nang ku tá trade, driba nang daily life, nang tá manda essa aqui de grupo, ku pari cifra, nang tá bisabu kiko botin ku compra of vende, na qua prijs, qual é prijs por gewoon mirele, anto lo qual ku botin ku asita copiar e cifra nang ku mang manda baudi e informação e plaque de app, anto botambe atrás em mei kunang. Tanto que botar dembo fase desenhando bo stof. Dus bo 2 uurtjes per dag, bo 2 horas na dia que bo me se investir para bo sinha e stof. E 2 horas per dia na aqui na nota vai dura mais que 6 luna. Passou uma vez você é básico, tá op bota que da buta. Não tem coisa completamente novo. Uma vez você é termo de trading, bossa basicamente turcos, único coisa que eu tenho focus on hora é que estratégia tá vai trabalhar para mim. É beginner strategy que eu botar na começamento, vou pibia tá beginner strategy no momento que o mente sa suficiente de beginner e pode mesmo vai buscar para algum tique mais avançar, me que mais. Dus é hora tá vai focus riba estratégia. Hopi importante também é compound plan que também vai trabalhar, dus nós também sentar que ora quanto vou investir em business agora aqui, então quanto sem logo tenho vai trabalhar para dia portar por meio de copy paste e mês, o mês não tenho assim mais trabalho, para por saca bo ganache back de lo que vou investir dentro do mês. Que como nós temos comunidade, não só que não se TFT. Ja. Passo me mira TF de repente de pantalla. Oh, zie je mij niet? Nee. Nee. Oh, wacht, sorry. Babira doorzichtig, Casper. Even kijken hoor. Dus você está me botacinha, vira Casper. Ok. Devo pegar. Dus sim, quindi bota explica de community. Sim, nos community que nós temos eigenlijk main community que está basada na Holanda. Anto den main community nós temos small community mas de Caribbean people, dus toen nos ABC eiland mensen anku também tá den team, posa não também quer, pero tem basta eu Carçal, Arubiano, Boneriano junto conosco, que também que logra algo para a vida. Anto me tá so proud of that, passou 5 anos passar não estava da tinha sei, pero tá assim na por mira com bota dentro de grupo, anto de repente vou conhecer gente tem a mesma situação que eu, pero que esse a logra de assim é coisa que su full time job, anto a bota sinta caminho que bono sa seguro se é que por vira bo full time job é tipo de coisa que dá uma motivação. Ora bo mira, ainda não que porta bo mama que tem full business que está ganhando miles e miles para dia, que está ganhando bom salários de luna riba dia, é coisa que dá push para visa. Humble, com ele que hace que tem ano, com ela se hace de 2 anos. Então, maneira nós mencionamos no começamento, a mim tem que vai school 4 anos para me ganhar diploma que depois me sei ervaring também para me por começar atrás. Dus, Ature mucho nan que tá escuchando me, eu não estou avisando que a escola não tá bom. Vai bo escola, bo mester de bo educação básico, botin cozinha lesa, botin cozinha skibi, botin cozinha conta, botin cozinha ha com gente, botin co socializar, que men escola tá bom. Escola tá bom. Hecho, o cozinha essa aqui acerca. Ja. Então, também tá assim, é paquete completo. Ja. Wat ook heel fijn is voor studenten, ik ben zelf ook student geweest. Weet je,
het is altijd fijn, want studenten hebben ook een bijbaantje, toch? Zeg maar, hè? En als je deze side hustle ernaast kan doen en je kan het voor jezelf opbouwen, dan heb je straks ook geen grote studieschuld. Weet je, dan heb je een fresh, goede start voor jezelf. Ja, en als ik zeg je eerlijk, als ik 18 en ik zou het overnieuw doen, ik zeg je eerlijk, ik had het gewoon gedaan en ik zou me op focussen en op mijn school focussen en dan zou ik zeg maar het opbouwen hoe ik het nu heb opgebouwd, maar dan zou ik een goede basis hebben voor jezelf. Ja, dat zeg ik, ja. Quindi, abote sundi mas yonku acaba school. Ja. Bandi nos, que men, con abote ervare. Nou, banta eerlijk, nu nos no ting option but to go to school te ora con nos hasi 18 anos, ting cozinha e parti nai, pero e parti con nos no ting cozinha, ta e papel e ta defini bo vida, ta e papel e ta defini bo valor, ta conduro bo ta traha fisicamente con cansabo ta na fin di simang, ta hasibu worthy of paying bills. Caminda tem parte mais doce de vida. Tem paying bills, pero tem também que vou poder desfrutar mais tanto de você. Então, me nota pensando que tu turene tem quase que um full-time job, pero é sem de você salários que você ganha vou poder fazer triple by the next end of the month, ora vou poder ganhar você salários. É que tá by about growing your money. Traha com o que botin. Botin seminha de pali apple, planta essa seminha e wa com palo ta cresce. Investir essa seminha em soil, wa com o palo ta cresce. Não tá vai para bo traha sem. É coisa que não tá vai Não tá vai para bo come e apple, scoop e pipita nang afo. Então outro é tá come de palo. Ok, então depois aqui um pari ai bom mês tá passa mira palo de apple nang sin saco, tá bom mês scoop ele plante. Exactly. This moral of the story: choose yourself. Como sawak kiko abota desse yadiasi agora que kiko lo masa wa que se mita tintur sem no mundo. Kiko lo masa wa que se me pora sinta tra €300 a waki. Tem 5 quindi meeting ko pamiak en riba bo party e party di Tiffany e dat no tungo rol de business aki. E dat no to ora ma komisa shonang ora ama komisa keremi. Sigumi dembo team Tiffany, ik was de oudste toen de tijd in jouw team. Nee, er is nog iemand die ouder was. Ja, oké. En ik had zoiets van, ik ben een oma. Kijk, kom je daar met mij die toere mucha na. Kijk, kon ik het pa miljoenen. Kijk, contorno volve. Pero voluntad, willing, dat hoop je importante. You have to be able to. You have to be coachable. Yes. Dus we mensen posicioneren we mensen para bewoorden sinha. Biru aluno atrobe. Maar weet je, biru aluno atrobe. Então, sim, nunca mais pensa. Bom, que muito te quer? Passou, Shona laga não está eerlijk. Você anda me resentar nana com sua cara, com sua lipstick bonita, cora? She can be hard. And I can tell. Passou, mas tem momento não como quer give up. Então, que tabira puntrami balubida pa kiko ba komisa balubida bo gosa balubida bo sonho na anta ko pesa que ba komisa anto bom ser tá consciente que é parte na ET pero boting mentor que tá kibo accountable boting mentor que tá arranca orelha. Então, tem dia me tá pensa que muito que tá querer, pero você que muito que tá querer, é muito que tá querer como por logra. É muito que tá querer como invertir 100, que é muito que sa que como yanku Deus que é também bira. Com a mi também biba, mayanku Deus que é inversão como tá tem agora aqui, de dia nanku bonota tem gani invertir bo tempo dentro Deus, é muito que sa. Então, eu rei me tenho que vir aluno a trobe. Pone-me mesmo disponível para guardar formar, para guardar moldear, para guardar informar, para me por sinha, para chegar a caminho me que sinha. Nós temos algo de pantalla, luz com luz, não sei o que é famta, mas goed. Dus para me compreender bom, se botin é paciência para invertir 2 horas de tempo para se mando. Durante 6 lunas ongeveer lopen por começar stap voor stap para chegar
na etap, luister meisje, 2 horas de tempo, se botin é paciência para 1 hora para dia. Bobisa, é disciplina. Se botin é paciência, não, é disciplina. É palavra da disciplina. Como por disciplina, bo mês, que tem de minuto, vai cinta, em place de cinta 2 horas. Quando biaba cinta riba bo telefone, tá scroll, anto, basu bicama dia sonor, te kubo quer reparar, mitari dosa batibu, tá scroll, tá wak, tá hari, tá kiki, anto, bota vai dormir, morto cansado, so botin kulan, tá vai escola, of trama, ya me hinta, anto, tudo vídeo não kuba wak, no, a futebol mente com nada, no, aí na bo, saco com nada, no, a pone comida na bo mesa, no, a pone gasolina na bo auto, no, por riba com vacância. Se botin é disciplina para 1 hora para dia. Interbo simang. Bo dedicar na sinha bo mês, para botar hanha turcos que bo mês ter tempo para sinha bo mês. Minota bisabo 6 luna, para uma mira cambio nang sosode. Den 2 anos, ma mira mesmo cambio na sosode. Den 2 luna, ma mira rende 30, den 2 simang. Traha 100, correndo tra, den 3 luna que men 6, it's up to you. Saludo como tá hasi contact boso, groep después Torco, mita bibo. Mita na trabalho, mino por volg e programa full agora aqui. Ok, vou por vaque programa back akirato, manhã que que outro manhã. Pas a minha quer casada me que também que te programa aqui fez bem entrevista com você tá hopi a noite me depois que da síndrome. Mas goed, vou por vaque programa back, anto vou por busca contato com de nós seja Quinet, seja Tiffany, seja Ami, e pessoa que bota identificar bo mes mas cune. Ku bota bisa hey, mi que persona que guiami, bota busca contacto, anto nós três temos grupo. Que men abota make bo choice, anto pende nan kutawak, se gente a nodig bo uit pa bo programa, ora que nós acaba, bota reach back cerca gente anto laga gente guiabo den e processo que Tiffany te vai explicar agora que tá costa. Guarda, promê. Parte que me não atende nos papéis de jeito tá hopi importante, crucial. Taku, na momento que eu 30, bota vai ter mentor. Mentor para poder rely back, mas coisas que nós temos Tiffany, se uma pessoa a click mas tanto com a mim ou com minha mama, pode kune eta vai virar po mentor, mentor. Guiabo, den e processo kubo pergunta nang of kubo duda nang kubo ting, nós estamos falando de mentorship calls, pero também trading, mentorships, dus live mentorships, pero também trading mentorships, então gewoon dança personal. Mutta kubo tabay 30, mita bisabo tuma, atabo video nang, sintawa ke video na ki hora pa dia, anto het komt goed. Sowieso toren tinko hasi di nang party, paso mino po. Net mita bay bisa, Queenie. Hasi bo trabaho e party eita, hopi importante. Toren tinko hasi nang party, sowieso, paso mino te bisa, kiko bo mester, botinko puntra, botinko geef aan, bo necessidade, paso, maar Tiffany te bisa, als ik niks van jou hoor, dan ga ik ervan uit dat het goed gaat. Dus je krijgt een mentor, maar je moet ook gebruik van maken. Stel jouw vragen, bel haar of bel hem. Of in onze community. Ja, en wat we eigenlijk volgens mij ook, ik wil ook even iets aparts erbij zeggen als het gaat om community, want we hebben 2 verschillende communities. We hebben iedereen waar gemixt is. Maar we hebben ook een Caribische community. En de reden waarom we een Caribische community hebben is, als je kijkt naar de Turken en de Marokkanen, toen zeg maar zo in het en als in de Preto Simpa, ik weet niet. Ja, dus we hebben ook een community waar je mensen praat, waar je daar ook je vragen in kan stellen. Naar papiament. Weet je, ja, naar papiament toe. Dat is ook heel fijn, want ik wil wel voor ons allemaal dat we zeg maar we kunnen onbekend staan dat wij gewoon een goed, mooi Caribisch community hebben waar wij samen leren en groeien en geld maken en gewoon samen als community samen kunnen groeien als mensheid, weet je wel. Ik weet dat we dat gewoon goed kunnen. Dus dat wil ik ook nog erbij zeggen. Ik ga het nu over de pakketten hebben. De platform heeft 3 pakketten. We werken het liefst met 2, maar ik ga je uitleggen waarom. Het kleinste pakket, schrijf ook voor jezelf goed op. Alles wat ik ga zeggen is in dollars. De reden waarom alles in dollars is
is omdat het is een Amerikaanse platform en ja, we kunnen wel in euro betalen, maar dit is de prijs. Dus de prijs in euro's is altijd goedkoper. De kleinste pakket, schrijf voor jezelf op, die heet Select. Die is $299. Het is een proefpakketje. Ik ben niet echt voorstander van Select. Maar dat komt omdat de informatie is heel minimaal, omdat het een proefpakketje heeft. Het heeft 10 à 20% alerts, 10 à 20% ook informatie. Dus ik ben er geen voorstander van. Ik vind het niet prettig om daarmee te werken. Maar we hebben 2 fantastische pakketten daar ik echt helemaal gek op ben. We hebben Premium. Premium, daar start je ook gelijk met Select, start je alleen met Forex. Met Premium, schrijf voor jezelf op, Premium, die is $599. Daar start je wel met Forex, crypto en stocks. Dan heb je 50-60% informatie. Is een goede basispakket. Dan heb je ook nog een pakket die ik heb genomen, Quinn en Seth hebben die ook genomen, Elite. Die is $1499. Hou wel rekening mee, die pakketbedrag, wat ik zeg, is eenmalig aanschaf, zeg maar. Is gewoon om gebruik te maken van de platform en de alerts. Maar daar bij Elite, die biedt financiële vrijheid aan. Dan heb je 100% informatie. Je krijgt ook een cryptolijst waar je munten kan kopen, hoeft niet te onderzoeken, kan je meteen halen. We hebben ook een IE-robot. Een IE-robot is eigenlijk, dan zet je geld op je wallet en dan koppel je je robot eraan en dan gaat hij voor jou traden op de achtergrond. Dat is een long-term investment. En je hebt de hele dag door signalen. Met de Elite pakket zie ik gewoon, en daar praat ik uit eigen ervaring, zeg maar, mensen sneller resultaat boeken, omdat je zeg maar breed bent in het investeren en de informatie is gewoon 100%. Dus dan kan je ook door de alerts wat je ontvangt veel sneller jouw investeringen, jouw investering eruit halen. Het maakt niet uit welke pakket je kiest. Na 30 dagen heb je een maandelijkse kosten van €164. Dat is gewoon om gebruik te kunnen maken van de alerts, van de informatie. Want je krijgt steeds ook nieuwe informatie. Je krijgt de hele dag informaties. Juist. En daarvoor die bedrag €164. Dan weet ik dat je gaat van Tiff, oké, hoe ga ik dat geld eruit halen? Je bent hier natuurlijk om geld te verdienen, dus dat heb je ook wel makkelijk eruit. Dus ik heb 3 mogelijkheden hoe je het eruit kan halen. Als je een tientje per dag zou traden of investeren, dan heb je meer dan je maandelijkse kosten eruit. Stel je voor, als je 4 mensen kent die het interessant vinden, die actief blijven, wordt je maandelijkse kosten zeg maar verrekend dan. En we hebben een network marketing gedeelte. Daar wil ik nog even wat uitgebreider over uitleggen. Network marketing gedeelte is eigenlijk wat Quinn, Seti en ik eigenlijk doen. Het is waardoor je social media zeg maar nodig hebt. Nee, je hoeft geen ervaring te hebben. Nee, je hoeft niet ervaring te hebben in TikToks in elkaar maken. Want kijk, zo ben ik zelf ook begonnen. Ik kon helemaal niks. Maar op die manier, als je dus zeg maar social media gebruikt zeg maar, om het te doen, dan kan je passief inkomsten opbouwen. En met die passieve inkomsten kan je dat weer herinvesteringen, waardoor je investeringen sneller lopen. En in dit geval sneller op pensioen kan gaan. Maar als je zegt van Tiffany, weet je, ik vind social media niet zo leuk, of misschien lijkt het me later wat, dat mag gewoon ook, want het is niet verplicht. Dan doe je gewoon investeren met de vermogen wat je eigenlijk gewoon hebt. Oké? Ik heb voor Elite gekozen. Ik ga het even uitleggen waarom ik voor Elite heb gekozen. Omdat het financiële vrijheid aanbiedt. Dit is ook hoe ik zeg maar van mijn investering. Ik heb €500 ingelegd. Ik had geld gekregen van de belasting. Ik dacht in plaats van een nieuwe pruik ga ik gewoon lekker investeren. En ik heb dus eigenlijk op de platform geleerd hoe je dus moet investeren. En van mijn €500 heb ik €10.000 gemaakt via Forex te traden. En daarna heb ik dus mijn €10.000 op crypto gezet en op stocks gezet. En dat is nou €20.000 plus. Dit is hoe ik mijn wealth heb opgebouwd en hoe alles nog meer gaat uitbreiden. Dus als jij echt bereid bent om in jouzelf te investeren, ik zou kiezen voor de premium of de elite. En dan... Ik ging net zeggen, want bijvoorbeeld bij mij was het, volgens mij bij Queenie ook, hè, was het geval. Nossa comissaco op een premium, pasombra, het drank pa comissaco te boke kosa sina graag, ibo no ke waarda te ora boting €1.500 of $1.500. Anto nossa comissaco premium, amita kora ku mi vakantiegeld maar upgrade. Ja. Bij Elite. Kan het upgraden? Ja. Ja.
Ik weet het, jij eigenlijk ook. Jij ging echt kort daarna toen je moeders upgrade, jij ging er ook achterna. Ja. Maar kom ik premium anto. Ik zeg je eerlijk, mita wat dat purba sparen onkoos maar ora come a mira el resultado nan kutabini ku elite. Mita wisa was op like mita wat dat ding €1.000 di spar. Maar saka mi 900 euro upgrade ekos ku mi yuchi, ku mi recién nací, ku mi casa, ku mi kas. Mas saka mi 900 euro ma upgrade anto mi nota tem spijt nenhum dia. Nenhum dia. Paso cada vez que vos senti bu pegar, bota bira tra esenge anto bota proof bo mes viaja mas ku mita sinta deng mi sala. Maar acaba de tra mas que tá 50 euro. Por tapa, sommige mensen 50 euro tá a lot right now. Maar tra 50 euro tá deng mi sala. Pouco dia nai. Que mi fiancé tá pensando, eu digo pode realizando ciclo lo que a meta dura 4 dias de trabalho para me trazer, acaba de trazer tem 20 minutos canando também bem dembo batjas dentro casa aqui. Man is getting nervous. Tem mi blauwe batjas. Acabei brua e riba nang com mi telefone dentro man, di mes mi posinta que tu cana vai bem tawa mi trade nang assim aqui. Tramisen Será mi trade, ik was good for the day. Dia sonor, dia susor, di merdia. Mi not encontrar 8 horas largo. Anto dat voelt, ik weet als een fulfilling. Ik weet dat unico koskoting mister. Dus het is een fun experience. Echt lachen om jouw stukje, want bij mij, kijk, kinderen zijn goud eerlijk, hè? En bij hun vader, zeg maar, heeft een eigen bedrijf. En ja, ik werkte nog in de casino en ik was, zeg maar, startende met dit. En ik weet nog heel goed dat mijn dochtertjes houdt gewoon van snoepen. En vroeger waren die Haribo's, die waren zeg maar €1. Hè? Nou zijn ze €4. Ik weet niet waarom. Maar ze zijn ook best wel duur. En op dat moment was ik dus zeg maar net startende. En ik was met haar in de winkel. Ze vroeg aan mij, mama, mag ik een Haribo snoepje? En ik had niet zoveel geld, want de water ging eraf. Je kent het, hè? Dingen gingen eraf. Ik zei tegen haar van, ja, ik kan het niet permitteren. En toen zei ze, oh, maakt niet uit. Ik vraag het wel aan papa. En ik snap haar antwoord, want ze heeft gelijk. Haar vader heeft het, ik heb het niet. Ja, maar het doet wel wat met jou op dat moment, hè? Als moeder zijnde doet het heel veel wat met mij. En het gaf me ook de realiteit dat ik gewoon, ja, dan kom ik op dat stukje terug. Ik ben niet hooggeschoold, weet je wel. Maar het moment dat ik van mijn €500 €2000 heb gemaakt. Bang Jumbo, hè? Haribo. Ja, mijn ego was zo geraakt. Ik heb tegen mijzelf gezegd, I will never be broke again. No. Maar weet je wat? Ik weet dat hoop je importante. Bo mindset, como bo maniera di pensa, dat wordt cambiat, dat wordt die switch. Mensen, wij doen zoveel meer. Het is te veel om nu in 1 programma alles te vertellen. Maar wij doen zoveel meer samen. Nós te lesa boeken junto, nós escucha podcast na junto, nós te compartir com outro. Bo maneira de pensar te cambia. Então, maneira que Neta explica em começamento. Se bo maneira de pensar não cambia, lobo no llega na tin e quantidade de sangue para sombra. Ora que botine lobo no por handle com ele. Então, guess what? Hopi ainda está fazendo assim tanto coisa a vendia para chegar na hopi sang. Passo tu rende que tem hopi sang, tu rende que vira milionário. Pero se boa mentalidade, não tu mentalidade de milionário, se boa upgrade, boa maneira de pensar, boa maneira de viver, para por carga e responsabilidade de milionário, lobo não chega na che nunca. Of bota chega na che, então eta vai assim fácil back, para sombra bono tabata sa com maneje. Dus para nós concluirmos a noite. Hey, girls, mita. Hopi contento, super proud de parte de você team. De tem Tiffany como mentor, de tem Queenette como mentor, business partner. You, amiga. Ik wil jullie allemaal bedanken. Van hier wordt het alleen maar beter. Zeker. Denk eraan. Toen ik het bezig te waken, si botanya cosa que interessante, reach out naar ons. Busca contacto con nos.
Laat Tiffany jou helpen, laat Queenie jou helpen. Busca contacto com Ami, se você sentir mais identificar comigo. Of comment body e video, se você bisa hey bonosa, nossa comment tribe video bisa Mikeyu dança / Tiffany, Mikeyu dança / Queenie, Mikeyu dança of / Seti. E que você sentir identificar, então seguro, nós tá contato para nós por crescer. Junto, nós por canal junto. Tef, ik geef jou even de tijd om afscheid te nemen zometeen. Queenie, dan bij de laatste palavra na. Ja, we hebben echt, ik vind het echt onwijs leuk om zeg maar alles te delen met elkaar. Weet je, we zijn allemaal vrouwen. We hebben ook mannen in ons team. Maar stel je voor, als je meer iets over mij persoonlijk zou willen weten. Je kan mij vinden op TikTok, Tiffany Lake Empire. En je kan me vinden op Instagram, Tiffany Lake Empire 1. Dan zie je ook meer wie ik ben. En dan kan je ook een DM vragen als je vragen hebt of dat soort dingen. Maar ik wil echt tegen jullie zeggen van... Probeer het even uit. Probeer het uit voor jezelf. Gun jezelf ook de tijd om te nemen. Zoals ik gezegd, ik ben echt een pittige tante. I know I look gorgeous. Maar ik ben ook wel streng. Want ik weet gewoon dat wij meer uit onszelf kunnen halen. Er is meer tot 9 tot 5. En making money is energy. Oké, guys? Ik weet dat we gewend zijn om ons tijd in te leveren voor geld. But it's all energy. Dus ja, wil je meer weten... Wat Seti zegt, je weet ons te vinden. Geef ik het woord aan Quinn. Yes, I loved this. Me espera que me por nos por a just flip switch den hende of 10 of 100 hende so cabeça awe. Panam por echt toma esta, toma eres por algo otro. Si lo que vos estás haciendo ahora aquí no está trayendo pavo, o vos no te sientes, vos apreciar, vos no te sientes que te coge te cos, mas nos tour a sentir tempo de 3 diferentes situações que no porta vida, que me sentem mais como por assim, se é a banda de mi trabalho, ou tá rip sing mi trabalho, please, toma coragem, anto no. Ga ervan uit die worst case scenario. Always the best case scenario. Paso nós estava da parihende oit tempo normal, que também a pensar que tá te pension, tem que tra of que tá pa pension, tem que tra anto. Me que diz, put a opportunity out there of a possibility, a option de boca besco. That is not all. Por outro, bono tinco haciel. E hasta se vai chegar na idade que bota cerca de baco pension, lá me explicava que ainda bota na tempo. Ainda bota na tempo para começar like agora que awe, amanhã que Deus quer, diz botem que tomar step de coragem. Shonan, nós estamos a o programa de Ave Noite Mita, agradecemos imensamente para compartilhar junto conosco. Ei, se você para nós vir com mais live money talks. Ja, of vragen hebben. Você sa unda pa hanya e motor. Você lagi motor saco e programa aqui. Asali bo ela cai na smack, você que sa mais então nós lo plania outro dia para nós volver bem a trobe, donabo mais informação, donabo explicação encorajado, então assim para nós por crescer junto. Mensen te outro dia que Deus o poder cuida curpa, então nós te queda em contato. Tchau, tchau. Pa' análisis y opinión, entrevista, pa' informar por tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos di show, política, farándula, actualidad, una nueva confianza.